Stichting Club Romers helpt bewoners van Bonaire die financiële steun of vriendschap nodig hebben. Zo mogen bijvoorbeeld de kinderen van speciaal onderwijs komen zwemmen bij Hotel Romers. We mochten aanwezig zijn bij een van deze dagen en spreken met juffrouw Angela van Voortgezet Specialistisch Onderwijs, een zogenaamde nieuwe lesplaats van de SGB. We zijn onderdeel van de SGB, we noemen het een nieuwe lesplaats. De SGB is een paar nieuwe lesplaatsen gestart en wij zijn vorig jaar januari begonnen met deze groep VSO, maar we zijn inmiddels al uitgegroeid naar een tweede groep. Okay. En voor wie zijn de groepen bedoeld? De groepen zijn voor die leerlingen van de SGB eigenlijk die zeer moeilijk lerend zijn. En dat wil zeggen dat ze een verstandelijke beperking hebben. Op het gewone voortgezet onderwijs eigenlijk niet genoeg tot hun recht komen. Maar met de speciale aandacht hier, met de kleine groepen, kunnen ze zich veel beter ontwikkelen. Ze zijn van 13 tot maximaal 20. In het jaar dat ze 20 worden, dan proberen we hun te begeleiden naar een baan of een plekje waar ze zich nuttig kunnen maken in de samenleving. Het was heel erg wennen in het begin en de leerlingen hadden echt toch ook moeite om in eerste instantie zich aan te passen aan voor hun een hele nieuwe plek. Leerlingen veranderen niet zo gemakkelijk. Deze leerlingen zijn heel gehecht aan zoals het gaat, zoals het gewend zijn. En nu was het allemaal nieuw voor ze. Dus nieuwe leerkrachten, nieuwe plekken. Maar inmiddels zijn we over die eerste hobbels heen en worden we eigenlijk steeds meer tevreden met die dingen die we met ze kunnen bereiken. Want waar zaten ze eerst? Ze waren verspreid over allerlei plekken. Sommige leerlingen bij FKPD, sommige leerlingen bij de PRO. Sommige leerlingen zaten nog op Watapana terwijl ze al 14, 15 jaar oud waren. En er waren ook een enkele die gewoon eigenlijk vooral thuis was. We zijn al een hele tijd dat we bij Hotel Roemer mogen komen zwemmen, 1 keer in de week. We zijn heel blij met hun gastvrijheid. En behalve het zwemmen organiseren ze af en toe ook nog voor ons speciale leuke extra activiteiten. En soms sponsoren ze een activiteit van ons, dus we zijn heel erg blij met hen. Hebben jullie meer van dit soort activiteiten bij andere plaatsen? Nee, niet op deze manier. Het is wel zo dat wij voor de leerlingen als leerstof hebben om een aantal arbeidsmatige activiteiten te doen. En daarvoor hebben we contacten met een hotel, we hebben contacten met het EOZ. We doen bijvoorbeeld voor hun de afwas en de was. En voor het hotel rollen we servetjes met bestek netjes op. En er wordt dan een mooi rolletje omheen gemaakt, waardoor het er heel netjes uitziet. En we zoeken nog meer van dat soort activiteiten, zodat ze in de school eigenlijk kunnen leren wat ze misschien straks voor een stage kunnen gaan doen. Als er bedrijven zijn die nog een activiteit voor ons hebben die eigenlijk routinematig is, waar niet al te veel tijdsdruk op zit, dus dat we niet zo hoeven te pushen om het af te krijgen, want dat is voor deze leerlingen wel lastig. Maar gewoon kleine, simpele dingen die zij heel graag doen. Bijvoorbeeld brieven in enveloppen stoppen of kaartjes schrijven voor iets. Of gewoon kleine handdoeken vouwen. Daar zouden we heel blij mee zijn als er nog mensen zijn die daar voor openstaan. Hoe kunnen ze u bereiken? Wij zijn bereikbaar via SGB eventueel. De administratie van de SGB kan een nummer doorgeven. En dan kunnen ze ons bellen.